Een rondvaart met de Speedo, die kan natuurlijk niet ontbreken bij zo'n weekend. Meer dan 100 mensen uit de gastgezinnen van toen zijn op bezoek in de stad van de Bleekneusjes om hen te bedanken voor wat ze toen hebben gedaan. Ja, die gastgezinnen, dat zijn helden voor mij. Want die hebben die kinderen opgevangen. Die hebben er nooit wat een vergoeding voor gekregen. Die hebben nooit gevraagd om een vergoeding. Die hebben dat gewoon vanuit hun hart gedaan. Hoe vindt u het nou om met de mensen van uw gastgezin zeg maar op pad te zijn zo in Rotterdam? Nou, dat is toch hartstikke leuk om die mensen ook eens een keertje in Rotterdam te laten zien. We zijn allemaal mensen van buiten de stad. Wij waren blij dat we daar waren. Maar die mensen zijn nu weer blij dat ze hier ook eens een keertje aan de andere kant van de stad zien. En is verwend worden door Rotterdam. Hebben ze wel verdiend, hè? Hebben ze zeker, zeer zeker verdiend, ja. Iedereen heeft een zitplaats, wat mij betreft. Vertrekken. Theo Kooijmans werd tijdens de oorlog opgevangen in Aalten. Gisteren maakte hij al een tramrit door de stad met de kleindochter van zijn pleegouders van toen. Nou, ze hadden een prima opa. Echt een goede ouderwetse boer op zijn klompjes. Nou, ik heb het daar echt goed gehad, hoor. Hebben jullie nou ook nog vaak over het verleden, over toen die tijd, zeg maar, dat jullie klein waren? De laatste paar dagen heel veel. En naarmate hij ouder wordt, wordt er natuurlijk meer over gepraat. Want hij zegt altijd, ik heb mijn leven aan jullie opa en oma te danken. Hier rechts de nieuwe binnenweg, die loopt helemaal door tot Delfshaven, daar komen we ook nog. En links de oude binnenweg. Krijgt u een mooi beeld van hoe de stad er voor de oorlog, voor het bombardement, uitzag. Ook Maria Timmerman hield altijd contact met de familie die haar opving. Nog steeds, ieder jaar zeker weten of ze komen naar mij of we gaan naar hun, ja. En nog steeds, als ik op het erf loop bij hun, dan huil ik nog. Zo'n mooie tijd is dat voor mij geweest, echt waar.